wij de 49ste klokkenliedwedstrijd. Sint-Thomasluiden wordt eigenlijk nog maar die in Kettelijk en in Oud-Janne. Dus het is wel belangrijk dat het in stand houden wordt. Ik moest per se meedoen van mijn zus, want haar vriend die regelde het al en toen moest ik per se meedoen. En toen niet, lieten wij vregen om mee te doen, dus toen kon ik ook wel meedoen. Ja, mijn hele familie, mijn broers doen nou. En mijn heid vond het wel heel leuk dat ik meisje dan en elke keer zei ik nee. Dus nou werd ik vregen en ik dacht, mut nou maar even. De wedstrijd gaat erom van hoe snel zit je zeg maar, in die goede slag. Dus de start is heel erg belangrijk. En daarna je erin krisis zitten van nou, dan mag je erin bloeien. En hoe vaak ben je eruit en hoe lang ben je eruit. En hoe snel kom je er weer in. Dat is eigenlijk waar de jury op let. Ietsje zenuwachtig, denk ik. Ah, ja. Ja. Jammer van het begin. Ja, maar het was moeilijk. Ik voel me beter als draaien. Ja. Ja. Die hebben we even doen, hè? Hoe ging dit? Best wel slecht. Ja? De eerste keer ging het heel goed, alleen de tweede keer ging het net zo goed. Waarom net? Nou, Ik zie het er net bij. Doos is er net bij. Nee. Oh, wat die is toch verkeerd dan? Nou, ik liet volgens mij een beetje te heug. De klok heel heug zit. Dan moet de liedje er heel heug achteraan. En dat lukt meestal net. Nou, bij u lukt dat net. Dus dan moeten wij wat leger lieden. Maar eigenlijk jet het dan zeg maar sa te gaan. Maar bij u ging het gewoon, nou eigenlijk tegelijk sa. Dus ja, bij u is net goed. Maar ja, deze gaat ik net zo goed. Dit is ik een beetje tegelijk. Sint-Thomasluiden, er zit de naam Sint-Thomas in. Dat is een heilige. Die wie op 21 december jeetje. En dat is toevallig de kwartste dag van het jaar. En vroeger waren de meesten zelf bijgelovig. En die dachten van, oh, de dagen worden wel steeds kwarter, de nachten steeds langer. Het steeds donkerder. Hoe zou dat kennen? En misschien weer nog wat boze geesten. Dus die mogen zetten verjaaien. Nou, en hoe doe je dat? Nou, mijn prutte lawaai. volgend jaar gaan we voor de winst. Ja, er zijn hele goeien bij. Daar ben we net zomaar heen. Nee. Ik denk dat we dan nog wel even heel wat eerkens moeten oefenen. Nou, ik ben hier om het lichaam in conditie te houden, want ik bedoel, ik heb evenwichtstoornis en dat is net zo lekker. En als je op onvlak terrein bent, dan begint ik op, die begint nu te doen. En daarom ben ik hier op vlak terrein. Ik rijd ook wel eens hier op dat rondwijken hier, dat is ook asfalt. Maar ja, daar rijden auto's vanzelf, daar moet je voorzichtig wezen. Nou. En hier als ik ben, dan kan ik lietse bij treffen, maar fietsjes en zo wat heen. En 2-3 dagen later weer er een mem hier, een lietse jonkie van 4 hier. En die mem zei, ja, dat zoontje van mij, dat wil ze graag naast jou wie het hoogste kan. Nou, ik zei hem even graag van, hè. Dus mem ging daar staan en wij moesten beiden naast elkaar en wij fietsen er rond of zo. En dat ging prachtig. Ik liet hem natuurlijk voorfietsen. Nou, dan had je voorfietsen. Nou, prachtig, wat hebben wij even genoten beiden. Die jongen viert het leven van zijn leven nooit meer. En dan ben je al 89 hier en dan ben je hier hutfietswedstrijdjes onder de been. Ja, ik ben in juni 90, nou.
En hoe het ken je al wel net met deze fiets? Nou, net zo goed, de heg 20 kilometer. Nou, dat vind ik nogal wat. Ja, ze zitten al hier, wat fiets toch uit hier op die baan. Maar ja, als ik zeg maar zitten de tram die kunt binnen en dan komen die squale jongens die rijden mij weer voorbij vanzelf. Nou. En beginnen die rondjes, begint dat net te vervelen? Nou, weet je wat het is? Ik heb een soort aanleiding van die jongens die hier rond voetbal in binnen en sporten beoefenen en zo wat. En ja, van alles en nog wat. Doggen ze hier. En dat is prachtig. En hoe vaak in de week dogge je dit? In een week? Nou, ja, dat is altijd ken alle dagen. En, maar ja, ik fiets dan 10 kilometer maar eens even verrijden en dan zet ik me rond de stroom. En dan na eten, dan fiets ik weer en dan soms dagen van 10 en dan ben ik dagen van 35 en dan ben ik dagen van 20. Maar ik heb nou in jullie tijd 3500 kilometer fietst.